Ik heb vroeger van een spakenhief een houten kroon en mijn sinaasappelkistje die heb een paar powerstukjes gekocht. Nou, en daar ben ik mee begonnen. En sta ik aan een beetje opbouwd en dan kom je wat mijn vogelliefhebbers in spannen en ik denk, oh ja, dat lijkt me wel. En zo ben ik mijn roodrug en mijn valken begonnen. Nou, en sta ik en dat uitbreid, want ik heb van alles begonnen nog. Hoeveel vogels hij al wel net? Oh, ik hier van zijn meer dan 300. Tja, kom dan maar die jongeren uit bij, maar ik heb al vooruit voordingen, ja. En je bent nou ook weer rondkleermaatje voor een bijzonder weekend, toch? Ja, moet ze een jongen heen brengen. No? Waarheen? Naar Jobby, met de sporthal. En daar hebben ze een mooie keur al jaren. Ben het al jouw eigen bouwwerkjes, al die hakjes? Ja. En hokker afdeling ben we nou? Op de achterstein. Het achterstein. Ja, zo, dit is het oude hakje dat vroeger al hier. En hier zit ik al in. Ben je nou ook uitbouwd qua hakjes? Ja, het meer is nooit vol. Het meer is nooit vol. Als je een 10 hakken hebt, dan is het vol, maar als je 20 hebt, is het vol. Zeg ik eerder, dat krijg je bij een boer. Als er net iemand is die het niet in jouw site, dan ging je gewoon terug. Ja, zolang we je dwaan kennen, hè. Het is altijd mooi geweest en altijd een hobby. En wat voor gevoel jou dat jou, had je nou echt een prachtvogel ertussen zitten, ha? Nou, dan heb je toch eerder dingen van je werk. Hè? Dat ik mijn schaatsen ook zag. Als je schaatsen zijn 10 of 20 man en je wordt direct eerst. Dan heb je toch top. Ik heb nou zoveel toonstellingen medailles en je show overal. Oh, die had ik rood rug en die had rood rug en dan begin je te verliezen. En dan denk ik, oh, dat kan ik wel aan mij bouwen. Ik ben met niks minder. In 3 jaar heb ik ook een keer mijn stam elegant kampioen geweest in Breda. Voor het eerst meedoen. Direct wereldkampioen. Verleden jaar ik 37 in, nog heb ik 30 in. Maar als je zoveel vogels meenemen, dan wordt de kans in groter dat je wat winnen. Ja, mijn oor had ik zo vol, hè? Ja, al jij net, maar. En wat maakt het wel uit dat je 30 vogels meeneemt of 5? Ja. Nou ja, het meer is nou nooit voor me, hè? En ze willen vogels op de show hebben, nou ja. Dan. Je had de auto direct speciaal op uitzacht, of net? Ja, makkelijk. Maar hoe schatte jou je kans niet voor dit weekend? Normaal, hè? Niks bijzonders, hè? Nou ja, je hebt een paar keer Nederlands kampioen geweest, dus wij verwachten Oh, er al ja. wat van. Ja, maar ja, dat moet de vogels zelf aan, ik net. Dus nou is het onder vogels. Ja.